Ik ga het even met jullie hebben over de misvattingen en hardnekkige mythes die de ronde doen over tourskiën. Tourskiën zou gevaarlijk zijn, tourskiën zou enorm vermoeiend zijn en het zou ook nog eens heel lastig zijn met de diep sneeuw die we buiten de piste tegenkomen. Het risico bij tourskiën kan je perfect gaan controleren. Je moet op voorhand de sneeuwopbouw in de gaten houden, de meteorologische condities, even kijken wat het niveau van de groep is en daaraan pas je dan natuurlijk alles aan. We kunnen helaas het risico niet volledig naar nul herleiden, maar we kunnen er wel alles aan doen om het zo klein mogelijk te houden. En dat is dan natuurlijk de prijs die je betaalt om een ongelofelijke dag in de bergen door te brengen. Een tweede mythe is dat het enorm vermoeiend zou zijn. Uiteraard is dit iets heel persoonlijk en de dag zelf kan iedereen kiezen hoe zwaar of hoe lastig hij de inspanning maakt. We spreken op voorhand af hoeveel hoogtemeters we gaan doen en iedereen kan die aan zijn eigen tempo gaan aanpakken, de hoogtemeters. Je klimt perfect op je hartslag, het is echt een cardiosport, dus daar hoef je echt geen bang van te hebben. Eenmaal boven neemt iedereen zijn tijd om te bouwen, rustig iets te eten en kunnen we uitgerust aan de afdaling beginnen. Ook de afdaling nemen we rustig aan in verschillende etappes, zodat iedereen veilig terug beneden geraakt. Een derde grote misvatting is dat er steeds massa's diep sneeuw in de bergen aanwezig zijn. Dat is eigenlijk iets wat je zelden tegenkomt. Het gebeurt wel eens dat je een perfecte poederdag hebt. Dat is enorm genieten, moet je zeker geen schrik van hebben. Maar hou er vooral rekening mee dat je veel verschillende sneeuwcondities onder de ski's zal krijgen op één dag. Het kan gaan van harde sneeuw tot zachte sneeuw, er kunnen ijsplekken ontstaan. Het bovenste laagje van de sneeuw kan iets harder zijn dan eronder. Dus heel verschillende condities waarbij je uit de voeten moet kunnen. Zeker geen schrik hebben van die diep sneeuw. Als er die is, is het steeds genieten.